Welkom kijkers en welkom gasten hier in de eettuin van de Kruidhof in Buitenpost. Mijn naam is Bettina de Jong, ik ben bestuursvoorzitter van KOP en ik mag vandaag gespreksleider zijn. Aan tafel bij mij zitten burgemeester Jeroen Gebben van Tietjerkstradiel en Remco Meijerink, voorzitter van het college van bestuur van ROC de Friese Poort. Wij gaan in gesprek over de regio-deal Noordoost-Friesland, oftewel de versnellingsagenda. We bespreken mooie projecten die hier ontwikkeld zijn en die floreren bij een hele goede samenwerking. De basis van deze regio-deal is namelijk die samenwerking tussen de zogenaamde 3 O's. De O van overheid, de O van onderwijs en de O van ondernemers. En die komen nog later aan tafel zitten. Door deze samenwerking tussen de 3 O's groeien projecten sneller en is het effect in de regio groter. Wij hebben afgesproken met elkaar dat wij elkaar mogen tutoyeren. Dus Jeroen, jij bent een vertegenwoordiger van de O van overheid. Als burgemeester ben jij van het begin af aan betrokken geweest bij deze regio-deal. Zou jij ons mee willen nemen in de geschiedenis van de regio-deal? Ik ben sinds februari 2017 burgemeester van Tietjerkstradiel en eigenlijk sinds die tijd ook inderdaad betrokken bij dit project. En hoe is het gekomen? Toen was men al bezig met zeg maar de versnellingsagenda. Dat had toen nog een andere naam, want we draaiden toen mee in de proeftuin Maak het Verschil. Dat was een project van het ministerie van Binnenlandse Zaken. En er was een studiegroep bezig, studiegroep Openbaar Bestuur. En die zei van hoe kunnen wij nou die economische structuur in onze regio, hoe kunnen we die nu versterken? Daar was een groep bestuurders druk mee aan het studeren en ook te kijken van, ja, hoe kun je nou deze regio versterken? Want ja, we zijn wel een bijzondere regio. En dat heeft uiteindelijk geleid dat wij meegedaan hebben als ANO-regio, Agenda Noordoost-Friesland, 4 noordelijke gemeentes in Noordoost-Friesland, in de zogenaamde regio-envelop. Dat heette toen nog geen regio-deal. Maar vanaf juli 2018 hebben wij zeg maar meegedinkt gedongen in de regio-envelop. En dat leidde uiteindelijk in november 2018 tot zeg maar een toekenning vanuit het ministerie van toen genaamd de regio-deal. En in 2018 is ons 25 miljoen euro toegekend vanuit de ministeries. 25, waarvan minimaal 5 miljoen euro voor Holwert aan Zee. In 2018 en vanaf 2018 zijn we met elkaar aan de gang gegaan. Hoe gaan we dan dat geld... Hoe gaan we dat dan verdelen? En dat heeft uiteindelijk geleid tot een versnellingsagenda. Dat was in snelle halen vroeg thuis. Als ik er even iets uitpik, jij zegt dit is een bijzondere regio. Kun je daar wat over zeggen? Waarom is het een bijzondere regio? De regio is fantastisch mooi. Ik ben zelf opgegroeid in Buitenpost, dus het voelt als een thuiswedstrijd hier. Maar buiten dat, ik heb 25 jaar buiten deze regio ben ik actief geweest, gewerkt en gewoond en geleefd. Terugkomend als Fries kom Utens, zie je dat dit een hele bijzondere regio is, een hele mooie regio, maar ook een kwetsbare regio. Omdat het economisch, als je naar de getallen kijkt, zitten we nog steeds onder het niveau van voor de crisis van 2008 qua economische elasticiteit, zeg ik wel eens. En dat maakt deze regio qua kwetsbaarheid bijzonder. Het maakt hem mooi omdat het een mooi gebied is, waar de arbeidsethos heel erg bijzonder is en goed is. Maar het maakt het kwetsbaar omdat er zit niet veel rek en veel ruimte in. Nou ben jij van Tietjerkstradiel burgemeester, maar dit is niet de enige gemeente die erbij betrokken is. Welke overheden zijn erbij betrokken? Heel goed dat je dat vraagt. De gemeente Achtkarspelen, waar we nu te gast zijn, is erbij betrokken. De gemeente Noord-Eerst-Friesland, een gefuseerde gemeente, Verweddradeel, Kollemeland en Dongeradeel en Dantumendeel. Dus eigenlijk met z'n 6, maar dat zijn er nu 4, zijn we betrokken. En bovendien het waterschap en de provincie. In de versnellingsagenda vooral de provincie. Waterschap doen we in anno nog het nodige mee. Maar eigenlijk die 6 overheidslagen of die 6 overheden doen hierin mee. En uiteraard het Rijk, niet vergeten. Want het Rijk heeft uiteindelijk 18 miljoen euro beschikbaar gesteld. Samen met die andere overheden hebben we toch een pot van ruim 29 miljoen euro... die we beschikbaar hebben om zeg maar, een versnelling in de regio te veroorzaken... op het terrein van onderwijs en arbeidsmarkt. Want dat is waar de versnellingsagenda voor over gaat. Onderwijs, arbeidsmarkt, maar ook toerisme en recreatie. Eigenlijk 3 hoofdthema's waarvan wij zeggen in deze regio kunnen we daar een versnelling op gebruiken. Omdat die kwetsbaarheid in dat gebied, in dat mooie gebied, vooruit hebben te helpen. En ik
Je hoort heel bewust dat ik 1 term niet gebruik. Dat is de term krimp. Dat is een hele rare term, wat mij betreft een term die we nooit meer gebruiken voor dit gebied. Wij zijn een zogenaamde krimpregio. Maar wat ons betreft, en dat zijn we ook aan het kampen, zijn we een kansenregio. Een regio met kansen, die wij ook vanuit die versnelling, waar wij een topregio van willen maken. Wij hebben gezegd met elkaar als gemeentebesturen, als overheden, wij willen deze regio in 2040 als topregio neer hebben gezet. En daar helpt die versnellingsagenda enorm mee. Daar zijn we druk mee bezig, Ja. met z'n allen. Remco, dankjewel Jeroen. Remco, jij bent een vertegenwoordiger van de O van onderwijs. Kun je ons vertellen wat de belangrijke rol van het onderwijs is in de versnellingsagenda? Nou, Jeroen zei het al, het gaat over arbeidsmarkt. Het gaat ook over talentontwikkeling. En als het onderwijs en dan heel specifiek het beroepsonderwijs natuurlijk ergens van is, dan is het van talentontwikkeling. En wij voelen het als onze verantwoordelijkheid om de jongeren, maar ook zeker de volwassenen in deze regio op te leiden. En juist op te leiden ook voor die banen waar hier kans is. Het is een kansregio. Deze regio is in een aantal branches heel sterk. Hè? In de techniek, in de bouw. Er liggen in het toerisme veel kansen. Nijverheid. Nou, wij voelen het ook als onze verantwoordelijkheid dat we niet alleen de jongeren daarin goed opleiden en de volwassenen, maar ook dat we er voldoende opleiden. Om juist op die kansgebieden, om daar voldoende arbeidsmarktpotentieel te hebben. En daarom hebben wij ons als voortgezet onderwijs, mbo en ook hbo, ook de handen ineengeslagen en gezegd, wij pakken hier ook onze verantwoordelijkheid. Ja, goed dat je dat nog even zegt, Remco, want je zit hier niet alleen namens het mbo. Zeker niet. Ook namens het hbo en ook namens het voortgezet onderwijs. Ja. Hoe vinden onderwijs en ondernemers elkaar? Hebben jullie een groot gezamenlijk netwerk? Nou, we vinden elkaar steeds beter. Jeroen gaf net een stukje historie van deze versnellingsagenda. Maar als je de historie pakt van samenwerking tussen onderwijs en ondernemers, dan was het vroeger zo dat we elkaar eigenlijk slecht vonden en dat onze raakvlakken lagen op de stage. Nou, wat je de laatste jaren ziet, is dat we elkaar steeds meer vinden in ook onderwijsontwikkeling. Ondernemers denken volop mee in wat hebben we nodig en hoe zou dat onderwijs eruit moeten zien. Nemen ook hun maatschappelijke verantwoordelijkheid om ook in het kader van gastcolleges of in het kader van het beschikbaar stellen van projecten of opdrachten, om ook hele mooie kansen te bieden aan die jongeren en aan die volwassenen. Dus daar waar we vroeger, zou ik bijna zeggen, is nog niet zo heel lang geleden, echt een grens hadden liggen tussen wat doet de school en wat gebeurt er op de stage en dan ga je de arbeidsmarkt op, loopt dat nu in elkaar over. En eigenlijk onderstreep je daarmee hoe belangrijk het is dat onderwijs en ondernemers met elkaar samenwerken. Dat is superbelangrijk. Het is belangrijk voor de kwaliteit van het onderwijs. Ons onderwijs wordt er alleen maar beter van als ondernemers en het werkveld zich, want het gaat niet alleen om ondernemers, maar ook om zorginstellingen. En als die zich nadrukkelijk ook mede verantwoordelijk voelen voor de inhoud van het onderwijs. Maar het wordt er ook beter van en dat speelt ook in deze regio-deal, als lokale ondernemers ook volop kansen bieden aan de jeugd. Want wat heel erg jammer zou zijn, is als jongeren in hun opleiding aangewezen zijn op stages in een ander gebied. Hè? Ja. Want gaan ze op stage in een ander gebied, dan blijven ze daar misschien later ook plakken. Dus het is heel belangrijk dat wij in die 3 O's elkaar hier vasthouden en jongeren volop kansen bieden in de eigen regio. We gaan nu kijken naar een heel mooi voorbeeld van een project in de versnellingsagenda. Het project Bouwen aan ambitie. Wij doen mee met de regio-deal omdat het een extra boost geeft en impuls geeft voor de aanschaf van de nieuwe plastificeermachine. Wat het ons heeft opgebracht is een unieke samenwerking tussen Bibliotheek Noord-Friesland, de regionale boekhandel en de studenten van ROC Friespoort. En je merkt nu eigenlijk ook door die extra impuls en die boost die we nu gekregen hebben, maken we op dit moment een behoorlijke groei door. Nou, wat de talenten hier betreft, we hebben heel veel talenten in deze regio. Die kunnen nu niet altijd een baan krijgen, dus de arbeidsmarkt willen we graag beter afstemmen op die opleidingen, zodat studenten ook in deze regio een plekje kunnen vinden. Om hier te blijven wonen en werken, ik ken het hier gewoon. De mensen zijn altijd vriendelijk en je kan overal wel terecht. Wat wij hier doen is eigenlijk beide de school en het bedrijf. Wij hebben dan 's ochtends of 's middags hebben wij les en de andere dagdeel zitten wij hier en dan pakken we boeken in.
Het voordeel is dat het praktijkgericht is en dat we daar veel meer van leren dan alleen uit de boeken weg. Aangeschoven bij ons aan tafel is Siert Henk de Bruin, ondernemer uit Kolm, maar inmiddels regionaal flink bezig. In dit filmpje was een prachtig voorbeeld te zien van die samenwerking van die 3 O's. We zagen een wethouder even in beeld, we zagen een ondernemer in beeld, we zagen samenwerken in beeld en het onderwijs. Siert Henk, welkom hier aan tafel. Bettina. Kun jij iets vertellen over de manier waarop jullie met elkaar samenwerken? En hoe versterk je elkaar daarin? In het WHC, in de Westreen, werken we samen met studenten van ROC Friese Poort. Samen met deze studenten runnen we daarin in het WHC 3 verschillende projecten. We hebben Trends en Hypes. Daarmee importeren we producten en vermarkten wij weer op de Nederlandse markt. Daarnaast verkopen we producten online. Dat doen we via het platform bol.com. En als derde plastificeren we boeken voor bibliotheken Noord-Friesland. En de manier hoe we elkaar versterken. Voor het plastificeren hebben we een samenwerking met Boekhandel van der Velde. Zij leveren dagelijks de nieuwste boeken. Die worden geplastificeerd door de studenten. Dezelfde dag leveren wij dat nog aan bij de bibliotheek in Dokkum. En die verdeelt dan weer onder de 15 bibliotheken. Het is fantastisch om te zien dat een nieuwste boek wat vandaag uitkomt, wordt door de studenten verwerkt. Dan ligt de dag erop al verkrijgbaar in 15 bibliotheken. En dat is uniek voor Nederland. En je kijkt er ook heel trots bij en dat vind ik heel terecht. Ja, maar dat zijn we ook echt absoluut. Ja. Wat is nou het belang van de ondernemers in dit voorbeeld om met elkaar samen te werken? Het belang is het verbinden van verschillende regionale bedrijven. Daardoor creëren we kansen voor de studenten om werkzaam te raken in deze regio. Jeroen, als jij hier vanuit jouw functie, vanuit jouw functie als burgemeester naar kijkt, wat zie jij als belang voor de regio van dit project? Nou, het raakt het thema wat Remco daar juist ook aan stipte. Namelijk kansen bieden voor jeugd in je eigen regio. Dat de jeugd dus blijft hangen in die regio, waar men ook gewoon terecht trots op is. En dat maakt dat we dus die versnellingsagenda hebben te voeden en ook hebben te organiseren met elkaar. Maar het maakt ook dat wij als overheid ook omstandigheden hebben te creëren dat het ook mogelijk blijft. Bijvoorbeeld rondom het vraagstuk van wonen. Als je dus wel zegt, we willen werk en banen en zo willen we allemaal gecreëerd hebben en houden, dan hebben we ook op het thema wonen iets te doen. Nou, dat is een actueel thema nu ook in Friesland. Maar hoe krijgen we voldoende woningbouw op die plekken waar het niet alleen in de stad, maar ook gewoon in de dorpen en in de gebieden waar jeugd ook wil blijven hangen. Dus die combinatie, onderwijs, ondernemers en overheid, die hebben elkaar nodig om dit gebied ook leefbaar en levendig te houden. Ja. En dat is eigenlijk het hoofdthema. Hoe houden we de leefbaarheid in die dorpen, in dit gebied op orde? Nou, als je daar komt, als je daar op bezoek bent in het Westreender Handelscentrum, word je vanzelf enthousiast. Dat is echt hartstikke leuk. Remco, ik ben heel benieuwd. Ik kan me voorstellen dat het onderwijs hier de regio iets biedt. Maar profiteert het onderwijs er nou ook zelf van? Wat is het belang van het onderwijs in dit verhaal? Nou, wij hadden in dit voorbeeld, daar nooit een schoolgebouw neergezet. En toch willen wij de jongeren en ook de volwassenen, ik spreek soms misschien te vaak over jongeren, maar het gaat net zozeer over volwassenen, ook in deze regio bereiken. En je wilt zeker de mbo-student, die moet onderwijs dichtbij hebben. Die wil je niet 1 uur of 1,5 uur in de trein zetten om daar een opleiding te kunnen volgen. En in deze locatie zitten nu, dacht ik, jij weet het beter, maar ik denk 30 tot 40 studenten zo gemiddeld gesproken door de week. Die hebben nu in hun eigen regio een opleiding naar keuze. Waarbij ze, want dat zei ook dat meisje, ik leer van die praktijkervaring heel veel. Er zijn jongeren die moeten het gewoon zien, die moeten het doen. En die leren van daaruit ook weer beter de theorie. En dat is wat hier gebeurt. Ze hebben hier ook een deel van de dag hun theoretische les. En ze hebben hier gelijktijdig de praktijkervaring. En ze zijn dan niet met een of andere bedachte opdracht bezig.
Maar ze zijn met een echte opdracht bezig. Ik weet nog dat wij elkaar ontmoeten en toen hadden we het over het De Wereld Draait Door effect. Hè? Dat boek wat op donderdagavond bij De Wereld Draait Door wordt gepresenteerd, dat moet op vrijdag in de Bibel liggen, want iedereen wil dat boek. En daar zijn zij mee bezig. Ja. En dat levert het onderwijs op, dat het een hele realistische, relevante praktijkervaring is voor onze studenten, waardoor ze beter leren. En wij in samenwerking met de ondernemers dichtbij ons onderwijs kunnen verzorgen. Dus eigenlijk is er sprake van wederkerigheid. Dus Absoluut. over en weer dat leren en dat profiteren. Iedereen profiteert hiervan en dat moet ook. Er zit een enorme maatschappelijke verantwoordelijkheid, die voelen we allemaal, hadden we het net ook over. Als je dit als ondernemer alleen maar doet om geld te verdienen, dan moet je het niet doen. Ook ondernemers hebben hier een maatschappelijke verantwoordelijkheid. En ook wij, en dat geldt ook voor de overheden, want die hebben hun nek hier ook uitgestoken. En als iedereen daar ook een beetje baat bij heeft, ja, dan wordt het een succes. En dat zie je hier gebeuren. Althans, dat is hier al gebeurd. Ja. En hier geldt ook eerst investeren en later oogsten. Hè? Ja, en ook in relatie. Want het is ook belangrijk dat je elkaar leert kennen. Want er is soms ook nog onbegrip tussen ondernemers en school over wie is nu wat en hoe snel gaat dat. Maar op het moment dat je daar begrip voor hebt, en wij werken inmiddels op verschillende plekken als onderwijs en ondernemers samen. Als daar eenmaal vertrouwen is ontstaan, dan is er ook heel veel mogelijk. Ja, mooi. Dankjewel. Aangeschoven zijn inmiddels Marian van der Veen en Steven de Boer. Welkom. Dank je. Steven en Marian gaan iets uitleggen over de subsidieregeling. Marian, als ik jou eerst mag vragen, zou jij eens willen uitleggen wat de versnellingsagenda nou eigenlijk is? Nou ja, er is al heel veel gezegd. De versnellingsagenda is er eigenlijk om de 3 O's met elkaar in contact te brengen. En om zo de versnelling in de regio aan te brengen. En dat gebeurt niet vanzelf. En mensen zoeken elkaar niet zomaar opeens op. Dus het is een hele mooie manier om elkaar op te zoeken en op mooie ideeën te komen. Om elkaar te inspireren en na te denken over wat heeft deze regio nodig. En daar speelt KOP, een team waar ik deel van uitmaak, een rol in. Met verschillende expertises om daar mensen te begeleiden. Om tot de mooiste projecten te komen die de regio echt vooruit kunnen helpen. En niet voor een kleine periode, maar echt structureel met een duurzaam karakter. Kan iedereen een subsidieaanvraag indienen? In principe kan iedereen een aanvraag indienen. De focus ligt op de 3 O's. Dus een samenwerking tussen de overheden, ondernemers en onderwijsinstellingen. Dat is het ideale. Maar dat hoeft niet per se. Een groep ondernemers kan ook gezamenlijk een idee hebben. Of een onderwijsinstelling samen met een ondernemer of een overheid. Alle combinaties zijn eigenlijk mogelijk. Als het maar gaat over samenwerking, innovatie, het elkaar helpen, het kennis delen. Dus je moet niet iets willen ontwikkelen wat je voor jezelf wilt houden. Het gaat echt voor de toegevoegde waarde in de regio. Daar is subsidie voor beschikbaar. En kun je het hele jaar een aanvraag indienen? Nou, 3 keer per jaar is er een mogelijkheid voor de wat grotere projecten. Maar daar kan Steven denk ik straks wat meer over vertellen hoe dat precies werkt qua subsidie. Maar je kunt eigenlijk het hele jaar door een kleiner project aanvragen. Dus als je een kleiner onderzoek hebt, er komt straks ook een voorbeeld, wordt toegelicht. Je hoeft niet altijd in de tender, zoals het dan heet. 3 keer per jaar is er een tenderopenstelling. Dat is in de maand januari, in de maand mei en in de maand september. Kun je de aanvragen indienen. Maar er zit nog een heel traject voor. Voordat je een project in kan dienen, is het toch wel heel prettig om met de mensen van KOP te kijken van, nou, voldoet het idee wel aan wat we hier in de regio willen? Draagt het wel genoeg bij? Daar denken wij in mee en we brengen vaak ook de netwerken goed in beeld. Hè. Wie kan hier nog meer in meedenken? Wie kan het idee versterken? Misschien kan er een school aanhaken of misschien loopt er al een initiatief. Dus wij kijken daar heel erg naar. En brengen dus die netwerken, die verfijnen we. En wij adviseren en begeleiden. We schrijven geen projecten, dat doen we absoluut niet. Maar we denken wel heel erg mee in hoe een plan nog beter kan worden. Oké, dus bij KOP moet je zijn? Bij KOP moet je zijn. Oké. Dankjewel, Marian.
Steven, wat is de functie van het subsidiebureau? De functie van het subsidiebureau is denk ik tweeledig. Aan de ene kant hebben we een functie in de informatievoorziening en de voorlichting naar aanvragers toe, voordat zij een aanvraag hebben ingediend. Hè. Men kan bij ons terecht voor vragen over de regeling, over de formulieren, over de website en waar een aanvraag allemaal aan moet voldoen. En als er eenmaal een aanvraag is ingediend, dan is er een rol voor het subsidiebureau, want dan zorgen wij ervoor dat de aanvraag netjes en zorgvuldig wordt afgehandeld. En ik kan me haast voorstellen, zo'n aanvraag moet natuurlijk wel aan bepaalde voorwaarden voldoen. Dat klopt. Vertel er eens wat over. Nou, het moet in eerste instantie is het natuurlijk belangrijk dat de aanvraag past binnen de thema's van de versnellingsagenda. Hè. Daar is al het nodig over gezegd. Daarnaast zijn er ook wat algemene aspecten waar we op letten bij een aanvraag. En nou, dan moet je bijvoorbeeld denken, is het een aanvraag die een effect heeft voor de regio? Hè? Het is niet voor niets een regio-deal waar we met elkaar aan werken. Dus dat is een belangrijk aspect wat eigenlijk ieder project in meer of mindere mate in zich moet hebben. Daarnaast kijken we ook naar de continuïteit. Projecten kunnen eenmalig subsidie aanvragen, maar het is idealiter de bedoeling dat het project voor een langere tijd effect heeft voor de regio. Dus we kijken ook zeker naar de continuïteit die in het project aanwezig is. Samenwerking is net al een paar keer aan de orde gekomen, is ook een belangrijk aspect waar we bij de beoordeling van de aanvragen op letten. Ja. En Dus het is niet alleen maar subsidie vragen, maar ook met elkaar. Dat is het duurzame karakter waar Jan ook aan schetst. Met elkaar, dus de overheid is bereid geld ergens in te steken met elkaar. En dat wordt beoordeeld door het zogenaamde regioboard. Overheid, ondernemers en onderwijs. En daar wordt altijd ook bij getoetst. Brengt de andere partij, dus onderwijs of ondernemers, brengen die ook wat mee. Want het is niet alleen maar een geldmachine waar je uit kunt pinnen. Nee, met elkaar gaan we kijken hoe we die regio vooruit helpen. neem je ook wat mee in de zin van Kennis, know-how, extra maar ook geld? middelen. Ook middelen, ja. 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 En nou noemde je net even een regioboard. Dat viel mij op. Daar hebben Steven en Marianne het er niet over gehad, maar ik weet toevallig dat jullie allebei in die regioboard zitten. Wie beslist nou of die subsidie wordt toegekend? Als je een idee hebt hè, en je vraagt advies en begeleiding van KOP, dan kijken wij of het voldoende bijdraagt aan de doelen die we hebben op het gebied van arbeidsmarkt, innovatie. En of het wel over de sectoren gaat, de bouw, metaal, landbouw, toerisme. En dan als dat project voldoende body heeft, zeg maar, dan wordt er getoetst door het subsidiebureau of het allemaal technisch voldoet. En wij kijken of het inhoudelijk goed voldoet en dan wordt het voorgelegd aan de regioboard. En dan komt de regioboard in actie. Dus dan is het grote werk gedaan. En die regioboard bestaat dus uit de vertegenwoordiging weer van die 3 O's. En daar zitten er 2 aan tafel. Ja. Dus er zitten 3 vanuit de overheid, 3 vanuit onderwijs en 3 vanuit ondernemers. Precies. Ja. Dus dat zijn weer die 3 O's bij elkaar aan tafel. En als ik jou goed begrijp, dan kijken jullie naar die subsidieaanvragen. En jullie kijken ook naar het effect voor de regio, neem ik aan. Ja, en daar hebben we hele mooie discussies over. We hebben het een aantal weken geleden hebben we een aantal aanvragen behandeld. En dan is er goed voorwerk verricht op een aantal formele aspecten. Maar dan gaat het over, nou, aan alle formele aspecten wordt voldaan. Maar is dit nou een project wat bijdraagt aan die grotere doelstelling? Zien we daar in 2025 ook nog steeds effect van? Ja, en dat zijn soms dat is soms ook subjectief. En er zitten soms hele sympathieke voorstellen in waarvan je denkt, ja, het is een prachtig voorstel, maar het gaat op de langere termijn deze regio niet verder helpen. Terwijl een ander voorstel, ja, daar zijn we deze alle 9 zeg maar enthousiast over. Dus soms zijn we er vrij snel over uit. En soms hebben we toch wel een inhoudelijke discussie. En die loopt echt niet alleen langs de lijnen van de 3 O's. De ene ondernemer kan er heel anders in zitten dan de andere ondernemer. Maar ik denk dat de procedure daardoor wel zorgvuldig is en borgt dat we aan die projecten geld toekennen waar ook echt op de langere termijn de regio wat aan heeft. Ja. En ik begrijp daarmee ook dat de regioboard niet alleen maar zit te vergaderen, maar ook echt kijkt naar die projecten. Nee, zeker. Er zit echt een hele mooie inhoudelijke discussie. En nou, misschien mag ik dat nog zeggen. Het lijkt wel eens een
circuit of een vergadercultuur. Maar als je ziet hoeveel voorwaarden er landelijk zijn gekoppeld aan deze miljoenen subsidie, dan moet daar ook een stuk verantwoording op zitten. Dan moet daar ook een kop zitten wat een bepaald voorwerk doet en toetst. En dan moet daar ook een board zitten wat echt op inhoudelijke gronden goed motiveert waarom subsidie wordt toegekend. Dus het is een soms wat lang traject, maar het is een heel zorgvuldig traject waar we op de langere termijn ook in de hele verantwoording ook nodig hebben. Ja, Het is geen gratis geld dat we beschikbaar stellen. En we willen echt die versnelling organiseren. En wat het mooie is, ook wij als regioboard ontwikkelen ons. In het begin was het voor ons ook als regioboard wel even zoeken. Van waar zijn wij nou eigenlijk van en wat moeten we doen? En wat steeds meer gaat gebeuren. En die bereidheid die is ook uitgesproken door leden van het regioboard. Mochten nou partijen die wat willen en aan het verkennen zijn, wat kunnen we nu met de versnellingsagenda? Dan zijn ook de leden van het regioboard beschikbaar om daarover mee te praten, mee te sparren. Ja. En met name die chemie in dat regioboard, die 3 O's, onderwijs, ondernemers en overheid bij elkaar, daar komt ook weer nieuwe energie en nieuwe gedachten bij. Ja. En ik heb ook begrepen, jullie worden natuurlijk tegengehouden door alles wat met corona te maken heeft. Maar zodra het weer mag en kan, of als het in de buitenlucht is straks met mooi weer, dan gaan jullie ook kijken. Het liefst vergaderen wij als regioboard op locatie bij een van de grote projectaanvragen of bij een project wat al draait. Dat lukt helaas in deze coronatijd niet. Nee. Maar op het moment dat dat weer kan, dan zijn wij natuurlijk buiten te vinden. Want er zitten zien voldoende vergaderzalen van binnen. En wat een mooie aanvulling is dat tijdens de regioboard ook de projectaanvragers aanwezig zijn. Nu dan even digitaal. Om het toe te lichten en er kunnen ook nog vragen gesteld worden. Dus dat maakt al dat het een beetje meer gaat leven dan dat je het alleen op papier leest en het er zo over hebt. Ja, en wij krijgen toch, als ik nog even mag, af en toe wel het geluid ook uit het veld terug. Het is allemaal ingewikkeld en moeilijk. Dat raakt ook een beetje het thema wat Remco terecht aansnijdt. We hebben met elkaar wel een aantal spelregels afgesproken rondom het beschikbaar stellen van die subsidie. Onder andere zit daar cofinanciering op. Hè. Wat breng je zelf mee? Wat breng je zelf ook qua kennis en know-how mee? En wat betekent het voor die regio? Hoe gaan we er als regio op vooruit? Want nogmaals, we willen met dit project, met deze mooie kans, willen we echt die regio vooruit helpen. En dat betekent dus dat je niet bij iedere willekeurige aanvraag dus zomaar een stempeltje krijgt van akkoord en hier is je geld. Dat doen we dus niet. Nee, het moet wel effect hebben. Absoluut. In de regio. Ja. Dankjewel. Ik kijk nog eventjes naar Steven, want Steven die was halverwege een verhaal over het subsidiebureau en toen kwamen er allemaal andere enthousiaste vragen. Geeft helemaal niks. Nee, volgens mij hebben we het belangrijkste wat de subsidieregeling betreft ook wel gehad. Misschien is het nog goed als aanvulling om aan te geven dat er ook onderscheid is tussen kleine subsidies tot en met €5.000. Die gaan niet naar de regioboard, maar die worden gewoon beoordeeld en die worden dan toegekend of afgewezen. En misschien is het nog goed om aan te geven dat het subsidieloket bij een overheidsinstelling is ondergebracht en dat is de gemeente Noord-Est-Friesland. Dus daar is de uitvoeringsorganisatie die belast is met de afhandeling van de subsidieaanvragen. Dus dat betekent ook dat wanneer mensen een aanvraag indienen, dat ze dus bij de gemeente Noord-Est-Friesland de aanvraag in kunnen dienen. En daar kunnen ze ook alle informatie over de regeling en de formulieren vinden. Dat is het formele loket, zeg maar, van de regio. Dankjewel Steven, dankjewel iedereen hier aan tafel. Een ander mooi project is het project Staalkrachtig Noordoost-Friesland en daar hebben we ook een mooi filmpje van. Een staalkrachtig Noordoost-Friesland is één van de speerpunten van de versnellingsagenda. Nou, wat wij heel graag willen is dat de jeugd, die nu misschien een opleiding aan het zoeken is, vooral kiest om een opleiding en een baan in deze regio te kiezen en dan met name in de techniek. In de techniek is een van de bedrijven die meedoet de Jager RVS uit Dokkum. De directeur van het bedrijf is zeer content met de agenda. Het doel van de versnellingsagenda is natuurlijk om ervoor te zorgen dat er meer jeugd werkzaam gaat zijn in de metaalindustrie. Het is zo, dat is bij ons zo, maar ik denk ook bij heel veel collega's, dat we heel veel mensen kunnen gebruiken. Wij hebben een enorme groeipotentie, alleen dat wordt een beetje gestagneerd door een wat mindere instroom. Dus het is echt van cruciaal belang voor ons, voor de collega's en voor de regio, dat er veel meer instroom komt van jonge technici in onze bedrijfstak. De jongeren in de regio Noordoost-Friesland hebben soms niet door wat voor internationale potentie Noordoost-Friese producties hebben. Wij maken Dokkum Magazine
En we zijn de afgelopen 6 jaar bij heel veel bedrijven in deze regio geweest. Hebben we prachtige producten gezien. We hebben een rubriek, de internationale promotors van Dokkum. Dus als je in Dokkum werkt, dan werk je eigenlijk voor een hele grote regio. En dat willen we de jeugd vooral ook laten zien. Ik denk dat met name voor de jeugd daar hele grote kansen liggen. Dus als je nu als jonge meid of jonge jongen kiest voor een metaalopleiding, dan heb je eigenlijk een 100% baangarantie. En waar draagt die versnellingsagenda voor Staalkrachtig dan nog meer aan mee? Ten eerste hebben we geholpen om echt een goed projectplan te schrijven voor het project. En ten tweede een deel van het netwerk, een aantal metaalondernemers die zaten al aan tafel. En we hebben heel mooi gebruik kunnen maken van het netwerk wat er al was, om bedrijven mee te krijgen in dit project. Aan tafel zijn komen zitten Nettie Postumus, Theo Jansma, Siert Henk de Bruin en Wietse Piet de Jager. Ik vroeg net familie, maar dat was niet zo. Welkom allemaal. Wietse Piet, dat was een filmpje waarin jij te zien was. Ja. Kun je ons kort iets vertellen over dat project Staalkrachtig Noordoost-Friesland? Ja, nou, wij zijn nu druk bezig om bij een aantal bedrijven, metaalbedrijven, interviews en foto's te nemen. Voor onze social media campagne, echt gericht op jongeren. En om een magazine te maken wat we straks gaan uitdelen aan de groepen 7 en 8 basisscholen. Om jongeren enthousiast te maken en vooral ook te laten zien wat voor prachtige producten ze kunnen maken als ze kiezen voor de staalsector. Oké, dus je richt je heel erg op jongeren. We richten ons heel erg op jongeren, maar we brengen bewust ook een magazine uit, zodat als de jongeren thuiskomen dat uit de tas trekken, dat ook ouders even kunnen zien van, dat wist ik niet dat daar eigenlijk allemaal gemaakt werd. Oké. Welke samenwerkingspartners heb je allemaal? Nou, we hebben een 8-tal ondernemers waar we nu mee samenwerken in het project. We hebben het onderwijs echt op de werkvloer als samenwerkingspartner. Die hebben we gevraagd van wie is er eigenlijk onlangs afgestudeerd en wie is waar nou werkzaam, die we kunnen interviewen en kunnen laten zien van wat doe je nu? En daar hebben we een heel aantal mooie voorbeelden van inmiddels. Als een soort ambassadeurs. Ja, maar dat zijn ze ook echt. Ze zijn ook echt heel trots op wat ze aan het maken zijn. Dus dat is ook heel mooi om te zien. Ja. Oké, dankjewel. Ook aan tafel zit Theo Jansma. Wij zijn hier, Theo, op jouw grond. Dit is... mijn grond. Nou ja, jouw grond. Maar in jouw eettuin, horend bij de Kruidhof. Ja. Jij hebt ook een aanvraag gedaan voor Verspillingsmarkt, heet het project. Wil je daar kort iets over vertellen? Ja, we zitten nu in het nieuwe tuincafé, maar ons kantoor zit hiernaast in het oude tuincafé. Daar voeren we het project Verspillingsmarkt uit. Sinds eind vorig jaar, begin van het jaar hebben we een toekenning gekregen. Vanuit de versnellingsagenda, samenwerking met de KOP en het Field Lab. Field Lab is ook voor ons van groot belang geweest voor de toekenning. We zijn hier met het project Verspillingsmarkt terechtgekomen, ook door het advies. En we hebben een prachtig mooie locatie om ons project hier uit te kunnen voeren. Prachtig. Ja. De Verspillingsmarkt is in 2017, 2018 ontstaan door marktonderzoek. Wij voeren het project uit in samenwerking met Gredanus aardappelgroothandel en met KAI kwekerij. En we kwamen bij een aantal agrariërs erachter dat er een grote wens aanwezig was om wat met de reststromen te gaan doen. En dat zijn we nu ook aan het onderzoeken met een groep studenten van de Hanze Hogeschool. Met die producten proberen we inderdaad weer mooie nieuwe producten of grondstoffen of halffabrikaten te ontwikkelen. En waar heb je dus de aanvraag precies voor gedaan? Wij hebben een aanvraag gedaan om het project tot uitvoering te kunnen brengen. Het is een vrij groot project. Het duurt ook 3 jaar. Daar zijn 2 mensen voor nodig. Misschien hebben jullie net de blonde dame nog gezien. Dat is een projectmanager, Shania Lane. Verder heb ik nog 2 collega's, Hans Vlaar en Sietse de Kiewiet, die ook betrokken zijn bij dit project. En waar we uiteindelijk het geld voor nodig hebben, is om inderdaad de kosten te kunnen dekken voor hetgeen wat we heel graag willen. We doen onderzoek naar reststromen. We hebben wel een aantal interviews, een aantal enquêtes afgenomen. Maar nu proberen we echt gewoon grootschalig met de agrariërs rond de tafel te zitten van over wat voor reststromen hebben we daadwerkelijk. Die proberen we te monitoren, te onderzoeken. Die producten gaan naar Van Hal, Larenstein en Leeuwarden. Daar kunnen we gebruik maken van het voedselvaklaboratorium, waar mensen ook wat met die producten kunnen gaan doen. Dat kost ook geld.
En vervolgens proberen we natuurlijk uiteindelijk met die mooie producten bekendheid te genereren. En uiteindelijk misschien wel bij de schappen en bij de retailers terecht te komen. En wat hoop je nou dat er staat als het klaar is? Wat is het resultaat? Ja, we hopen natuurlijk sowieso met elkaar het thema voedselverspilling onder de aandacht gebracht te hebben. Dat iedereen bewust is van hetgeen wat we allemaal weggooien. Dat kan gewoon eigenlijk niet langer. Boeren zitten soms ook met de handen in het haar van wat heel vaak als diervoeding afgeserveerd. Terwijl dat prachtig mooie producten zijn, maar uiteindelijk bepaalt de retail dat die niet op ons bordje terecht te komen. Ja, het zou natuurlijk fantastisch zijn om daar gewoon wat mee te kunnen gaan doen. Ja, en het past ook heel erg in deze tijd. Hè, ja, circulariteit, duurzaamheid. Ja. En de dame die bij ons werkzaam is, die heeft kort geleden een vrij grote, dat was nu ook de tijd voor onderzoek kunnen doen bij de horeca in Noordoost-Friesland, dan in Leeuwarden. En iedereen, het leeft overal, iedereen wil er eigenlijk wat mee gaan doen. En het kan echt niet zo zijn dat wij overtollige, fantastische goederen gewoon op die manier afserveren. Nee, prachtig idee. Ja. Dankjewel Theo. Nettie, ook hier aan tafel. Nettie heeft een prachtig project ingediend dat gaat over recreatie en toerisme. En voordat je erover enthousiast mag vertellen, hebben we een mooi filmpje. Dit is de Waddenbus. Deze camper is sinds april te huur vanuit Kolm. Vorig jaar zijn we begonnen met het Waddenhoes en dat is een vakantiehuisje. En toen ontdekten wij dat de mensen die ons Waddenhuisje huurden, dat die eigenlijk deze regio helemaal niet kenden. En dat iedereen eigenlijk super enthousiast was om de mensen die hier wonen, de vriendelijkheid, de omgeving, het wad, het bos, het fietsen, het wandelen. En leuke winkeltjes, ze waren helemaal verbaasd dat het allemaal hier was. En leuke restaurantjes natuurlijk. Toen dachten we, weet je wat, we gaan in de winter een bus kopen. Die gaan we verbouwen tot Waddenbus. En dan maken we die Waddenbus, gaan we die verhuren. Dat mensen dus of het huisje huren of met de bus op pad gaan hier. Met de Waddenbus is ook een unieke trip te doen. Dan kun je in een week lang gewoon door deze regio rijden. Op je eigen manier, wat je zelf wil. Maar elke avond heb je gewoon een plek op een leuke camping. Liefst een kleinschalige camping. Waar je dan kunt overnachten. En de rest van de week kun je gewoon je eigen dingen doen. Je begint in Kolm. En dan ben je op hier op het Bloemenparadijsje waar we nu ook zijn. En dan ga je naar Kolmerpomp. Dan maak je eigenlijk kennis met de regio van het Lauwersmeergebied. Nou, en dan door naar Holwert. En vanuit Holwert kun je dan bijvoorbeeld zeggen, nou ik ga een dagje naar Ameland of ik ga wat lopen. En daar vandaan naar Dokkum, dan kun je de stad Dokkum nog eens bekijken. Nou, dat is voor heel veel mensen bekend natuurlijk van de Elfstedentocht, maar in de zomer is het ook prachtig. De laatste plek waar de mensen naartoe gaan is dan Eastermar. En daar kunnen de mensen dan bij het Burgermermeer, zeg maar, kunnen ze lekker suppen, kanoën of een bootje huren. Ja, en dan is het eigenlijk de week alweer om. En dan rijden ze de volgende dag weer terug naar Kolm. En dan zit hun mooie week met de Waddenbus op pad er weer op. De samenwerking met diverse campinghouders in de regio vindt Nettie heel leuk. En dat is andersom ook zo. We leeuwen er beide heel wat in dat we elkaar versterken kunnen. Dus de vraag wie inderdaad met de bus hier beginnen met de trip. Dus wat een eer. Kijk, er komen hier gasten die een nachtje komen slapen en die maken een mooi rondje door Noordoost-Friesland. Dus ja, dat vinden we alleen maar heel erg leuk. We hebben veel te bieden. Wat een enthousiasme, Nettie. Ja, super hè? Ja. Ik vind het zelf ook leuk om weer te zien eigenlijk. Nou hebben we al een hele hoop gezien, maar hebben we ook nog wat gemist? Wil je er iets aan toevoegen? Nou ja, het gaat natuurlijk ook een beetje waar we deze uitzendingen natuurlijk ook vooral over hebben, is natuurlijk ook de samenwerking met de 3 O's. En ik beperk het tot inderdaad 2 O's. In die zin, het ondernemerschap wat hier natuurlijk in deze regio volop is. En ik voel me daar eigenlijk best wel een klein ondernemertje in. Maar goed, die zijn ook nodig, hè? Dus dat is prima. En wij hadden eigenlijk altijd al het idee om een bus te kopen en die te verbouwen. En die te verhuren, omdat we deze regio ook heel mooi vinden. En omdat mensen die bij ons gelogeerd hebben in ons Waddenhuis, zeg maar, dat die ook heel enthousiast waren over deze regio. Ik dacht, misschien kunnen we nog iets meer doen. Dus toen eigenlijk doordat wij dus in contact kwamen met KOP en de subsidieregeling, konden we het ook een beetje versnellen. En daar ook het idee om in die samenwerking met anderen dit te ontwikkelen. En dat is ook heel leuk om te doen. En ik denk dat het ook best wel voorziet in een kans om mensen die deze regio nog helemaal niet kennen,
om die kennis te laten maken met Noordoost-Friesland. En ik begrijp dat je ze ook allemaal ideeën aan de hand doet waar ze langs kunnen gaan en waar ze kunnen kijken en waar leuke dingen zijn te beleven. Jazeker, ja. Ik ben zelf heel enthousiast over deze regio. Ik woon natuurlijk ook al best wel een tijdje. Maar mensen verwachten eigenlijk hier niet zo heel veel van alleen maar Noordoost, koud en kaal. Nou, dat is dus niet zo. En ik heb zelf wel interesse in cultuur en landschap. Dus ook wandelen, fietsen en dat soort dingen. En mijn man die weet veel van water en kanoën en suppen en waar kun je dat het beste doen. En we houden allebei heel veel van lekker eten. Dus ook dat is belangrijk. En daar is deze regio ook heel geschikt voor. Dus in die zin, voor heel veel mensen een eye-opener. Hoe leuk het hier is en wat je allemaal kan doen. En een fijne vakantie kan hebben ook. Ja. Ja. Nou, absoluut. Hartelijk welkom hier bij de eettuin. Dat zou ik zeggen, ja. Ja, een hele mooie avond. Ik voel alweer een nieuwe samenwerking ontstaan. Ja. De ideeën komen hier gewoon aan tafel op. Ja. Dank je wel. Siert Henk, we hebben jou al een tijdje in actie gezien in het filmpje en later hier aan tafel. Waar ik eigenlijk heel benieuwd naar ben is, je noemt het project... Nou ben ik het nog even kwijt ook. Bouwen aan ambitie. Ik ben heel benieuwd waarom je dat bouwen aan ambitie noemt. Hebben wij dat nodig in deze mooie regio? Ja, dat hebben we zeker nodig in deze omgeving en in deze regio. Bouwen aan ambitie. Het is er mooier om samen te werken met studenten en om die enthousiast te maken en mee te nemen in het avontuur. Want zo noem ik het altijd. Als ondernemer... Dan stap ik in het avontuur en ik probeer die studenten mee te nemen in het avontuur. En door regionale samenwerkingen proberen we elkaar op een hoger plan te tillen. Oké, dat klinkt hartstikke goed. Nou hebben we net jullie mooie projecten hier aan tafel gehad. We hebben Marian en Steven horen vertellen hoe dat nou in zijn werk gaat met de aanvraag van subsidie. Wij horen wel eens dat het mensen ingewikkeld lijkt om zo'n stap te doen, om zo'n aanvraag in te dienen. Jullie hebben dat traject achter de rug en dat was ook succesvol. Want jullie hebben een mooi project, een subsidieaanvraag gekregen voor een mooi project. Kunnen jullie voor mensen die daar misschien ook in geïnteresseerd zijn zeggen wat jullie nou geholpen heeft in dit traject? Hoe heeft Kop jullie geholpen? Hoe heeft Steven jullie geholpen? Wat hebben jullie aan ons gehad? Nou, ik wil er wel iets over zeggen. Ik ben een kleine ondernemer met een kleine budget wat ik heb aangevraagd, wat bij KWOP zeg maar onder kleine subsidies valt. Terwijl het voor kleine ondernemers €5.000 toch een best wel leuk bedrag is. Hè? Dat is toch wel een mooie instrooier, zeg ik maar even. De mensen van KWOP zijn dus super coöperatief. Ze willen je heel graag helpen. En ik moet ook zeggen dat het traject zelf ging ook best wel vlot. Dus je vraagt iets aan. We hebben een beetje contact gehad van, is dit wel geschikt? Kan het ook? Nou, dat kon. Nou, dan ga je ook enthousiast verder. Je moet wel een formulier invullen, want ja, de wereld bestaat nu eenmaal uit formulieren. Dat is nou eenmaal niet anders. En dat is ook helemaal niet erg. Want je kunt ook hulp krijgen om die formulieren in te vullen. Dus ik zou ook zeggen, mensen met goede ideeën, kom gewoon naar KWOP. Want er is nog geld, heb ik begrepen. Dus probeer het gewoon. Als je goede ideeën hebt, het goede plan in deze regio, dan zou ik adviseren om gewoon in ieder geval contact te zoeken. En het woord subsidie is vaak iets wat mensen afschrikt van, oh, dat is wat ingewikkeld. Ja. Maar ja, ik vond bepaalde dingen ook wel even ingewikkeld. Ik denk, wat bedoelen ze nu precies? Maar ja, dan heb je snel contact en dan wordt het uitgelegd en denk, oh, dat bedoelen ze. Oh nee, dat weet ik wel hoe ik dat wil. En nou ja, zo. En dan is het niet heel ingewikkeld. En ja, je kunt hulp krijgen. Dus ik zou zeggen, ja, kom gewoon met goede ideeën. En wie weet wordt je idee uitgewerkt dat het gewoon door kan gaan. Dat is superleuk natuurlijk. En vooral die samenwerking, want ja, alleen is maar alleen. Alleen gaat sneller, zeg ik altijd. Maar samen kom je verder. Dus dat is eigenlijk wel wat het is. Dankjewel. Wat was jouw ervaring erbij, Wietse? Nou, ingewikkeld is het niet. Nee. Kijk, als je je eigen idee op papier hebt, dan helpt KWOP heel goed om dat nog even uit te diepen. Van nou, hoe zit dat nou precies? Dan heb je misschien als ondernemer, denk je nou, even snel. Je moet toch wel echt even goed op papier zetten. Maar als je dat eenmaal gedaan hebt, ja. Ik vond het, die formulieren, ja, dat hoort erbij. Vul je in en dan is het klaar.
Even een noodzakelijk kwaad. Nou ja, Maar wel nee, maar dat is belangrijk. wel heel begrijpelijk. Want kijk, als wij alleen een subsidie aanvragen, zeg maar van, nou ja, we willen een magazine maken, dat is het. Ja, ik snap dat ook wij daar uren in steken en dat die ook meetellen. Maar ook dat ondernemers die meedoen, ja, die hebben er ook wat aan. Dus ja, dat we die vragen om mee te betalen, ja, dat vind ik niet meer dan logisch. Ja. En zie je het Henk? Sorry. Wij hebben een hele goede begeleiding gehad via Kennislab, via Ben Jansen. En Ben Jansen heeft ons daar echt in verder geholpen. Dat was voor mij heel erg fijn, zodat ik mij weer kon richten op de andere ambities die we hebben. Dus het samenwerken met de verschillende bedrijven die wij doen. En nogmaals, Ben Jansen was voor ons fantastisch. En brengt KOP jullie nou ook op ideeën voor... ga daar eens praten of ken je die en weet je waar die mee bezig is en misschien kan je samen iets doen. Worden jullie ook op ideeën gebracht wat dat betreft? Jazeker. Heb je een voorbeeld van Theo? Ja, nou goed, we hebben niet alleen in dit geval met de KOP te maken gehad, maar ook met het Field Lab. Maar door de samenwerking die er overal was, zijn we ook in contact gekomen, eigenlijk al met nieuwe agrariërs ook in het gebied. Ja, dat is gewoon fantastisch om daarmee mee rond de tafel te kunnen zitten. En ja, die komen nou wel uit het netwerk vandaan, wat je uiteindelijk ook nodig hebt om van start te kunnen gaan. Ja. Dus... Daarin is gewoon ook van groot belang om met de overheid samen te werken. Vanuit het project werken we ook met de gemeente Gaskelen samen. Het is ook vanuit sociale werkvoorziening prachtig om gebruik te kunnen maken van de mensen die hier werkzaam zijn. Ja. Maar waar je ook vanuit de overheid en wel het onderwijs gebruik van kan maken. En nogmaals, onderwijs is ook van groot belang voor ons project. We hebben een prachtig mooie samenwerking ook met de Friese Poort. Ook met Noordwind College, met Van Hal Larenstein, met Hanze en wat marktkansen betreft met de NHL Stenden uit Leeuwarden. Ja, en een prachtig mooie dosis enthousiaste ondernemers erbij. Zou je eigenlijk wel moeten zeggen dat je met een succesvol project bezig bent. Nou, een hoop mooie woorden en een hoop mooie projecten. En ik wil jullie heel hartelijk danken dat jullie daar hier iets over hebben willen vertellen. Dat jullie erbij wouden zijn vandaag. En dank daarvoor. We hebben verteld over een aantal mooie projecten van de versnellingsagenda. We hebben verteld wat voor soort subsidies je kunt aanvragen, welke criteria dat aan moet voldoen en hoe zo'n aanvraag in zijn werk gaat. Heb je ook een mooi idee dat de regio Noordoost-Friesland kan versterken, bijvoorbeeld in de bouw, in de metaal, in de agri-food of in de recreatie en toerisme? Neem contact op met KOP, wij helpen je verder. Alle gasten, heel hartelijk dank voor jullie aanwezigheid en voor jullie mooie verhalen. En alle kijkers, bedankt en kom maar op met al die projecten. Dank u wel.